zaal en elk theater in Nederland. Maar die ene ontbrak nog. Afgelopen maandag ging een lang gekoesterde wens van zanger Benny Jolink van Normaal in vervulling. Normaal sloot de theatertour af in Koninklijk Theater Carré in Amsterdam. Vrouw Haverkamp, vrouw Haverkamp, ik heb ze zelf zien Herzlich willkommen. Beschouw het wel beslist als een hoogtepunt van mijn bezigheden. Maar een carrière vind ik een beetje een te gewichtig woord. Maar een carrière is het grootste, het oudste en het mooiste theater van Nederland. Dus dat vind ik toch niet niks. En door dan onze laatste theatertour af te sluiten, dat vind ik echt heel gepast, heel mooi. Ik ben heel trots op. Zingen wat is minder verhaal. Het is artistiek gezien zeer uitdagend. Het is 120 keer zo moeilijk dan in een feesttent met brullende versterkers en rondvliegend bier en alles. Ja, elk foutje kun je horen. Dus. En in theater ben ik ook altijd wel tamelijk nerveus voor een optreden. Dit is de 12e theatertour en het wordt ook de laatste tour. Ik zeg niet dat we niet meer in theater gaan optreden, maar niet meer een theatertour. Dat gaan we niet meer doen. Vanwege het te grote aantal malen dat je in de weg moet spullen. En dan vermoei ik me zozeer dat die astma weer terugkomt. Dus dat moet ik niet hebben. Maar ja, goed. Om het dan hier af te sluiten, dat vind ik dan toch wel de laatste theatertour. En dan afsluiten het mooiste. Ja, ik vind het de kroon op het werk, ja. Maar er zijn wat fans natuurlijk uit de achterhoek. Dat ging je zelfs niet echt verwachten in Amsterdam en dan Carré al helemaal niet. Maar ze staan er toch echt vanavond, Achterhoekse Band, Normaal, bekend van Oer het Hart bij mij. Wij komen uit Zutphen. Maar mijn zoon woont in Amsterdam. Ik ga altijd naar Normaal, zowel naar de tenten als naar theater. Dus, en Carré is natuurlijk een juf van het. Ik hoor Limburgers en mensen uit Gelderland, uit de Achterhoek zelf. En nou goed, wij zijn uit Groningen. Dus, Maar Zutphen was destijds uitverkocht. Dus vandaar dat we nu naar Carré gaan. We gaan een keer op 3-4. Dezelfde voorstelling. Hij wel, ik niet. Ik één keer. En ik vind het jammer dat we vanavond niet met bier kunnen gooien. Dat had ik zo op gehoopt. Wij komen uit Friesland. We gaan het wel doen hoor. Ja, tuurlijk wel. Ik kom eigenlijk uit het oosten. Ik kom eigenlijk uit Deventer. En mijn zus is al 100 jaar helemaal lijp van Normaal. En dus door de jaren heen heb ik ze al heel vaak gezien. En nu word ik in Apkoude. Dus zeiden we ja, daar moeten we gewoon heen. Alles al een keer gedaan. Als alles al een keer gespeeld.
dan kunt wie wel weer gaan. Toen ik erheen ging, Amsterdam is the place to be. Toen wilde ik er graag naartoe, maar het werkte niet. Cafés waren 24 uur per dag los. En er had bij ons bij gewend om een rondje te geven. Maar ik kreeg natuurlijk never nooit van zijn lijf een eentje terug. En makkelijk beloven om en niet doen. Maar ja, morgen kom ik bij je langs. We zien nooit iemand. Ik bedoel, en een boer moet op de grond wonen. Ik woonde drie hoog achter. Hier vlakbij trouwens, een paar honderd meter verder op de Nieuwe Prinsengracht. Maar nee, het werkte niet. Ik heb er één jaar gewoond en met hangende pootjes terug naar de Achterhoek. Je mag hier niet roken, weet je. Ik had even nog een toespraakje willen houden, maar oh, is het echt? Alle muzika. Ik vond het de beste tournee ooit. Ja, man. Echt, ik ben super blij. Yes! En onmondig bedankt. Jij ook voor alles. Ja, en jammer dat ik toen jullie logeerden bij mij, dan ben ik 's morgens zo ziek. Ja, tuurlijk, dan kan ik helemaal niks, man. We waren heel blij dat we bij u konden blijven, echt waar. Het was maar. En ik vond het super gezellig. Ik hoop echt, ik probeer zo vaak mogelijk deze zomer, als het maar even kan, tuurlijk, met die toeters erbij. Ja. Als ik straks thuis ben, in de bus is het ook nog helemaal super, dan is het feest. Drinken we een biertje en dan ben ik alleen thuis, maar dan zit ik nog helemaal vol adrenaline. En dan kan ik niet slapen. En dan ga ik naar de schuur of ik ga met mijn hond Sten, dan ga ik even wandelen. En dan loop ik daar in het bos en dan denk ik, ja, godverdomme. Nou is het afgelopen. En dan heb ik dat gevoel ook van, oh, wat jammer nou eigenlijk. Dit was In Gelderland.